Het kasteel Oost, tegenwoordig van Oys Maastricht Retreat, ligt pal aan de grens met België. Dat komt goed uit voor de bijeenkomst van de Nederlands-Waalse Business Club, die hier bij elkaar is. Met de ambassadeurs van beide landen. Thema is: hoe kunnen we zo goed mogelijk samenwerken? De Nederlands-Waalse Business Club. Is er ook een Nederlands-Belgische Business Club of is Wallonië voor jullie net nog wat belangrijker? Nou, er zijn diverse regionale businessclubs die ook over de grenzen heen wel iets organiseren. Maar wij zijn de enige club in Nederland die de banden met Wallonië specifiek aanhaalt. We doen dat sinds 2011. Ik heb zelf ooit het initiatief genomen om deze club te starten. Om echt de brug te slaan naar de Waalse buurregio. Waar enorm veel te doen is economisch gezien. Ik zeg vaker, we hebben een tweede Utrecht, hè. De grote agglomeratie Luik met 450.000 inwoners hebben we hier naast de deur liggen. En we kunnen daar nog meer mee doen als Limburg. En er ligt natuurlijk een concreet project dat sowieso grensoverschrijdend wordt, het Einstein-project. Absoluut. Komt daar terug ook in het openingswoord, uiteraard. Een gigaproject van enorm strategisch belang voor de regio. En ik denk dat we dat project ook gaan binnenhalen vanwege de samenwerking die we hebben. De Euregio vormt toch één entiteit, één blok met de buren in Duitsland, Vlaanderen en Wallonië. En ik denk dat dat gaat slagen. En dat ook het MKB-bedrijf daar heel veel profijt van heeft straks als dat hier in de regio start. Dus toch enig optimisme ondanks alle actuele politieke ellende. Ik denk dat hoe groter de ellende buiten de EU-regio, buiten Europa, hoe meer dat pleit voor een hechte band onderling als buren en als partners van elkaar. De verre exotische export naar verre landen wereldwijd is interessant. Als het goed gaat, als er stabiliteit is in de wereld en geen onrust. Maar zodra er een kink in de kabel komt met handelsoorlogen of wat dan ook, dan is het toch goed dat je op de buren kunt terugvallen wat dat betreft. Dit stuk van Nederland ligt natuurlijk heel erg dicht bij Wallonië. Ja. En vaak merk je dat het natuurlijker lijkt om business te doen met Vlaanderen, omdat daar dezelfde taal wordt gesproken. Ja. Maar natuurlijk is het ook belangrijk om die kansen te grijpen met Wallonië. En daarom vind ik het een heel mooi formaat om als Nederlands-Waalse businessclub bij elkaar te komen. Ja. En dit kan een vruchtbare bodem zijn in die zin dat dit domein hier behoorde vroeger tot het Prinsenbisdom Luik. Ja, absoluut. Ja. Dat is die Maaslandse cultuur en dat Prins Wissel maakte daar ook deel van uit. Ja. Dat is toch nog wel iets wat heel sterk leeft, heb ik de indruk. En wat inderdaad een vruchtbare bodem is. En ja, vandaag is nog niet heel veel gezien, maar dit is wel een heel erg mooie plek. Ja. Gaat dit weekend ook. Ja, we mogen de première zien. Je voelt dat er nog heel naarstig wordt gewerkt. Ja. Punt op de i. Ja. Maar het zal een hele mooie plek zijn, denk ik, om mensen van beide kanten van de grens samen te brengen, te laten lekker eten, lekker genieten, tot rust te komen en een beetje na te denken over wat kunnen we nog allemaal samen gaan doen. Dus ik vind het prachtig. Dit soort evenementen, wat is daar, laten we zeggen, de meerwaarde van? De meerwaarde, denk ik, zit erin dat we mensen aan beide kanten van de grens, dus zowel uit Nederland als uit België, bij elkaar brengen om verbindingen te leggen tussen mensen en in dit geval tussen zakenmensen. Die elkaar op dit soort gelegenheden vinden, om daarna hopelijk ook zaken met elkaar te kunnen doen. Ja. Ik begreep dat een van de thema's die wellicht op tafel nog komen is het fameuze Einstein-project. Voelt u daar al iets van dat inderdaad actueel is bij uw werk in Brussel bijvoorbeeld? Ja, zeker. Ik heb daar zelf ook vrij veel mee te maken. Dat is een heel mooi project wat hopelijk hier in de regio zal worden ontplooid. Wat hopelijk heel veel nut heeft voor de wetenschappelijke wereld, maar ook voor de economische ontwikkeling van dit bredere gebied. En op dit moment zijn zowel Nederland als België
druk bezig met het voeren van een gezamenlijke campagne. Dat doen we echt met z'n tweeën, om die telescoop hier te krijgen. En daar is dus ook een belangrijke functie voor de beide overheden, maar ook Wallonië, ook Vlaanderen, ook België federaal en Nederland. En daar slaan we de handen ineen en we proberen dus met z'n allen die telescoop hier naartoe te krijgen. Het is natuurlijk toch ook weer een politieke situatie. Hè? Waar gaat hij uiteindelijk komen? Want de Italianen willen hem ook graag hebben. Is het dan niet lastig als je moet lobbyen en je hebt geen regering? U heeft gelijk als u zegt dat we er nog niet zijn, want er is inderdaad een tegenkandidaat. Ja. Dus daar zijn we ons zeer van bewust en we doen er ook alles aan om onze lobbycampagne zo energiek mogelijk voor te zetten. Het feit dat er in Nederland geen regering is, heeft denk ik niet direct een gevolg op deze lobbycampagne. Ministers zijn nog steeds bevoegd. De heer Schoof, de Nederlandse premier, is nog steeds de Nederlandse premier. Dus als we hem nodig zouden hebben, dan weet ik zeker dat hij er nog voor ons is. Ja. Dan doen we eens een voorspelling. Wie gaat winnen? Ik ben natuurlijk de Nederlandse ambassadeur, dus ik moet geloven in het project, maar dat doe ik ook. Want als je daarnaar kijkt, is onze kracht, is deze regio, die heeft ongelooflijk veel te bieden aan potentieel, aan hoogopgeleide krachten. Het ligt heel mooi centraal, 3 landen. We hebben een heel goed onderbouwd BID, zoals dat heet, ook wetenschappelijk. We hebben ijzersterke wetenschappers, dus ik geloof ook echt in dit BID. En ik hoop van harte dat we het binnenhalen.